أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. In de vorige vrijdagpreek werd er melding gemaakt van de gebeurtenissen rond de expeditie van Dhi Qarad. Zoals gezegd, voordat hij aan deze expeditie begon, stuurde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een aantal van zijn metgezellen naar de vijand. Later volgde ook de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam met een leger. In dit verband is verder vastgelegd dat toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en de metgezellen arriveerden, het vijandelijke leger vluchtte toen het hen zag. Toen de moslims hun kamp bereikten, was het paard van Hazrat Abu Qatada daar en het was gekneusd. En metgezel zei: O boodschapper van Allah, sallallahu alaihi wasallam, het paard van Abu Qatada is verlamd. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stond ernaast en herhaalde 2 maal: Helaas, hoeveel vijanden heb je in de strijd ontmoet? Hierna gingen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en de metgezellen verder, totdat ze de plaats bereikten waar Hazrat Abu Qatada en Masada vochten. Dit werd in de vorige preek besproken. Ze dachten dat Hazrat Abu Qatada op de grond lag, gewikkeld in een doek. En metgezel zei: O boodschapper van Allah, sallallahu alaihi wasallam, het lijkt erop dat Abu Qatada de marteldood is gestorven. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde: Mogen Allah genade hebben met Abu Qatada, bij dat wezen dat mij eer heeft verleend. Abu Qatada jaagt op de vijand en reciteert coupletten om de geest van de soldaten op te wekken. Hazrat Abu Qatada vertelt: Het leger van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zag mijn paard en zag dat het verlamd was. Toen ze zagen dat er een dode in mijn kleed gewikkeld was, geloofden ze dat ik de marteldood was gestorven. Hazrat Abu Bakr radiyallahu anhu en Hazrat Omar radiyallahu anhu kwamen snel dichterbij en zij deden het kleed af en zagen het gezicht van Masada. Beiden zeiden: Allah is de grootste. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam heeft de waarheid gesproken. O boodschapper van Allah, dit is Masada. Ook de metgezellen verheerlijkten Allah. En korte tijd later presenteerde Hazrat Abu Qatada zich voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en trok een aantal kamelen met zich mee. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: O Abu Qatada, je bent geslaagd. Abu Qatada is de leider van de cavalerie. O Abu Qatada, mogen Allah u zegenen. In een andere overlevering staat dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: Mogen Allah uw kinderen en de nakomelingen van uw kinderen zegenen. Daarna zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: O Abu Qatada, wat is er met je gezicht gebeurd? Hazrat Abu Qatada vertelt: Ik antwoordde:
Mogen mijn moeder en vader omwille van u geofferd worden. Ik werd geraakt door een pijl, bij dat wezen dat u heeft geëerd. Ik dacht dat ik het had weggenomen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: O Abu Qatada, kom dicht bij mij. Zo kwam ik dichter bij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en hij verwijderde voorzichtig de pijl, plaatste zijn speeksel erop en legde er vervolgens zijn hand op. Hazrat Abu Qatada vertelt: bij dat wezen dat u het profeetschap heeft verleend, het leek mij dat ik helemaal niet gewond was. Eerder werd gezegd dat Hazrat Abu Qatada de pijl zelf had verwijderd. Het is echter mogelijk dat de punt van de pijl nog vastzat, die de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verwijderde, omdat het merkteken nog steeds zichtbaar was. In een andere overlevering staat dat toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Abu Qatada zag, hij zei: O Allah, zegen zijn haar en zijn huid. Hij zei ook: je bent geslaagd. Hazrat Abu Qatada vertelt: ik zei: O boodschapper van Allah, sallallahu alaihi wasallam, u bent geslaagd. Toen Hazrat Abu Qatada op 70-jarige leeftijd overleed, wordt er gezegd dat het toen leek alsof hij 15 jaar oud was. Dat wil zeggen, hij zag er heel jeugdig uit. In deze strijd wordt de vermelding van de ontmoeting van Hazrat Salma met de vijand bij Dhi Qarad in de volgende woorden aangetroffen. Hazrat Salma vertelt: ik achtervolgde de vijand zo volhardend, dat ik zweer bij degene die de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam heeft geëerd. Ik kon de metgezellen achter mij niet meer zien. Ik kon ook geen spoor van hen vinden. De vijand bereikte voor zonsondergang een kloof waar een bron was, genaamd Dhu Qarad. Toen ze probeerden water te drinken, merkten ze dat ik hen nog steeds achtervolgde. Dus trokken ze zich terug. Tegen die tijd was de zon ondergegaan. Toen ik er een zag, schoot ik een pijl op hem af. Eerder die ochtend had ik hem met een andere pijl beschoten. Nu had ik nog een andere pijl afgeschoten, die hem allebei raakten. De vijand vluchtte en liet 2 paarden achter, die ik buit maakte. Tegen die tijd was de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam aangekomen en ik bracht de buitgemaakte paarden naar hem toe. Betreffende het bereiken van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in Dhi Qarad, zegt Hazrat Salama: de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam arriveerde ten tijde van Isha en sloeg zijn kamp op bij dezelfde bron waar ik de vijand had tegengehouden. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had bezit genomen van de kamelen en al het andere dat ik van de vijand had buitgemaakt. Hazrat Bilal slachtte een van de kamelen die van de vijand waren afgenomen en roosterde de lever en de bult ervan voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Sa'd bin Ubadah stuurde ook 10 kamelen beladen met dadels, die de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ontving in Dhu Qarad. Hazrat Salama vertelt: ik zei dat ik de vijand van het water had weggehouden en dat ze dorst hadden. Stuur mij alstublieft met 100 krijgers, zodat ik hen kan achtervolgen en ze allemaal af kan maken. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dit hoorde, glimlachte hij zo breed dat zijn gezegende tanden zichtbaar werden in het licht van de vlam. Toen vroeg hij: Salama, denk je dat je dit kunt? Hazrat Salama antwoordde bij hem die u heeft geëerd: ja, dat kan ik. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei toen: wanneer je ze onderworpen hebt, wees dan mild. Dit was een Arabisch spreekwoord wat betekende dat de beste vorm van vergeving vriendelijkheid tonen is en niet hardvochtig handelen. Dat betekent dat als ze vertrokken waren, ze met rust gelaten moesten worden. Er was geen reden om hen verder te achtervolgen. Over de gebeurtenissen van deze expeditie vertelt Hazrat Salama: in de ochtend zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: de beste van de cavalerie vandaag is Abu Qatada en de beste van de infanterie is Salama bin Aqwa.
Hazrat Salama verklaart dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hem de beloning gaf van zowel een beredenkrijger als een die te voet vocht en hem ook achter zich op zijn kameel liet rijden. Er is nog een overlevering over Hazrat Salama uit deze reis. Hazrat Salama stelt, toen we op onze terugreis Medina naderden, kondigde een Ansari metgezel die bekend stond om zijn sprint aan. Is er iemand die met mij naar Medina wil reizen? Hij herhaalde deze woorden meerdere malen. Hazrat Salama zegt, ik reed achter de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam op zijn kameel. Ik vroeg de Ansari metgezel, heb je geen respect voor een eervol persoon? Dat wil zeggen, ben je niet bang voor iemand die eervol is, terwijl je deze aankondiging doet? De Ansari antwoordde, nee, ik vrees niemand behalve de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Toen zei ik tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, o boodschapper van Allah, mogen mijn ouders voor u opgeofferd worden? Laat mij met hem reizen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei, oké, als je dat wilt, dan mag je dat doen. Toen zei ik tegen die persoon, laten we reizen. Vervolgens vertelt hij, ik boog mijn benen, sprong van de kameel en begon te rennen. In het begin bleef ik 1 of 2 stappen achter hem. Dat wil zeggen, hij was voor en ik was achter, waardoor ik mijn energie spaarde. Toen verhoogde ik mijn snelheid en haalde hem in, en legde mijn hand tussen zijn schouders en zei, bij Allah, ik heb je verslagen. De Ansari metgezel glimlachte en zei, ik denk dat je gelijk hebt. Dus begon ik te rennen totdat we Medina bereikten. Wat betreft de vraag hoe lang de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam buiten Medina bleef voor deze campagne. Er staat geschreven dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam woensdagochtend vertrok, een dag en een nacht in Dhul-Qarad bleef om inlichtingen over de vijand te verzamelen. Toen keerde hij op een maandag terug naar Medina. Hij bracht dus 5 nachten buiten de stad door. De details over de martelaren van deze expeditie zijn als volgt. Onder de moslims werd Hazrat Muhriz bin Nadla gemarteld. Volgens Ibn Hisham stierf ook Ibn Waqas bin Mujazziz de marteldood. Bovendien stierf de zoon van Hazrat Abu Dhar de marteldood bij het kamelenverblijf voor de strijd. Wat de ongelovigen betreft, er is overgeleverd dat Abdurrahman bin Oyana, Hudayb bin Oyana, Masada bin Hakama Fazari, Obar en zijn zoon Amr werden gedood. Eerder werd vermeld dat de vijanden de vrouw van Hazrat Abu Dhar gevangen hadden genomen. De aanvallers namen haar gevangen, bonden haar vast en namen haar mee. Haar ontvoerders hielden 's nachts hun vee voor hun huizen. Op een nacht brak ze uit haar boeien en liep naar een paar kamelen die vlak bij haar vastgebonden zaten. Wanneer ze een van hen naderde, gromden ze van opwinding. En zelfs wanneer ze de kamelen verliet, maakten ze lawaai. Dit ging zo door totdat ze Uthba bereikte, de kameel van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, die door de vijanden was gestolen. Die niet gromde of geluid maakte, maar volkomen kalm bleef. Het was een goed getemde kameel. De vrouw besteeg de kameel van de profeet sallallahu alaihi wasallam en rende weg. Toen haar ontvoerders hoorden van haar ontsnapping, probeerden ze haar te vangen, maar dat mislukte. De verteller van dit verhaal vertelt dat deze vrouw in feite een eed aan God had afgelegd, dat als hij deze kameel tot een middel tot ontsnapping voor haar maakte, ze de kameel zou offeren. Toen zij in Medina aankwam en de mensen haar zagen, begonnen ze te zeggen dat dit Uthba was, de kameel van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Ze hield vol dat ze God een belofte had gedaan dat als hij haar zou helpen ontsnappen, zij de kameel op zijn weg zou offeren. Na enige discussie gingen de mensen naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en legden de kwestie aan hem voor,
Waarop de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde: Subhanallah, heilig is Allah. Wat een ongelukkige beloning heeft ze deze kameel gegeven. De kameel heeft haar geholpen te ontsnappen, en dit is wat ze ermee wil doen. Deze eed aan God dat als de kameel haar helpt ontsnappen, ze het zal slachten, is geen goede ruil. Vervolgens leerde hij dat er geen beloften gedaan mogen worden die leiden tot ongehoorzaamheid aan God. Ook is het niet toegestaan om iets dat men niet bezit als offer te gebruiken. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam legde de vrouw uit dat zij de kameel niet eens bezat. Ik bezit het. Met Gods zegeningen en zijn geluk zou je terug moeten keren naar je huis, zei hij. Nu wil ik nog een andere expeditie vermelden. Deze expeditie staat bekend als de expeditie van Aban bin Said naar Najd. Het vond plaats in Muharram in het 7e jaar na de migratie, terwijl volgens een overlevering het plaatsvond in de maand Jamadi Thani van hetzelfde jaar. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib radhiyallahu anhu heeft de expeditie ook in Muharram geplaatst in het 7e jaar na de migratie. Dit lijkt de meest nauwkeurige schatting, omdat volgens de overleveringen, voordat hij richting Khyber vertrok, werd Hazrat Aban bin Said vanuit Medina naar Najd gestuurd. En ze begonnen aan hun reis naar Khyber in Muharram tijdens het 7e jaar na de migratie. De details over Hazrat Aban zijn als volgt. Zijn vader was een van de leiders van de Quraysh. Abans broers, Amr en Khalid, waren al moslim geworden en behoorden tot het gezelschap dat naar Abyssinie emigreerde. Aban had in de slag bij Badr aan de zijde van de afgodendienaars gevochten en gaf Hazrat Uthman stambescherming tijdens het verdrag van Hudaybiyah. Toen Amr en Khalid terugkwamen uit Abyssinie, bezochten de twee broers Aban. Zij kwamen bijeen in Khyber voor de profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam en Aban accepteerde de islam. Een overlevering vermeldt dat Hazrat Aban bin Said de islam accepteerde tussen het moment dat het verdrag van Hudaybiyah en de slag bij Khyber plaatsvond. Ten tijde van het overlijden van de profeet sallallahu alaihi wasallam was Aban gouverneur van Bahrein. Daarna bezocht hij Hazrat Abu Bakr en vertrok vervolgens naar Syrië. In het 13e jaar na de migratie stierf hij de marteldood. Volgens een overlevering overleed hij in het 23e jaar na de migratie, tijdens het tijdperk van Hazrat Osman. Voordat hij aan de reis naar de slag van Khyber begon, stuurde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een expeditie naar Najd met Hazrat Aban bin Said. Najd is een gedeeltelijke dorre regio die toch groen is, met veel valleien en bergen. Het strekt zich uit van Jemen in het zuiden, zich noordwaarts uitstrekken tot aan de woestijngebieden van Syrië en Irak. Ten westen ervan ligt het woestijngebied dat bekend staat als de Hijaz. Dit gebied ligt 1200 meter boven zeeniveau en wordt daarom Najd genoemd. Het doel van dit leger was om, bij afwezigheid van de profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam, Medina veilig houden tegen de vijandige stammen, die altijd op zoek waren naar een opening, zodat ze Medina konden aanvallen. Elke keer dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Medina verliet met zijn metgezellen, werd beschouwd als een cruciaal moment voor de vijandelijke aanval. De vijand dacht dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam nu niet meer in Medina was, en dat aangezien zijn metgezellen ook met hem zijn vertrokken, waardoor er maar weinig mensen in Medina achterbleven. Als ze Medina zouden aanvallen, zouden ze de stad kunnen innemen. Vanwege deze dreiging, wanneer de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zich bij een expeditie aansloot, zou hij ook een aantal metgezellen naar zulke stammen sturen. Deze expeditie wordt in Sahih al-Bukhari als volgt vermeld. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stuurde Hazrat Aban naar Najd als leider van een groep uit Medina. Hazrat Abu Huraira vertelt dat dan Hazrat Aban en zijn kameraden naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam kwamen nadat hij Khyber had veroverd. Hazrat Abu Huraira vertelt dat aangezien Aban en zijn contingent arriveerden nadat de overwinning van Khyber al had plaatsgevonden, verzocht hij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam om hen niets van de oorlogsbuit te geven, waardoor er woordenwisseling ontstond tussen de twee. De boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam zei: "Ga zitten, o Aban." En hij gaf Aban geen enkele oorlogsbuit, omdat Aban niet formeel aan de strijd bij Khyber had deelgenomen. Dit lijkt de meest aannemelijke reden. Dan is er nog een expeditie die in de geschiedenisboeken staat en die heel bekend is. En die is van Khyber.
Khyber is een uitstekende vlakte van weelderig groen met verschillende bronnen en watermassa's en wordt gerekend tot de grootste bronnen van dadels op het Arabisch Schiereiland. Het is voldoende om de groenheid ervan te begrijpen door het feit dat er slechts in één van de valleien, Katiba genaamd, meer dan 40.000 dadelpalmen stonden. De Khyber-vallei ligt 154 kilometer ten noorden van Medina. De Joden woonden hier al lange tijd. Volgens historische verslagen woonden de Israëlieten hier al sinds de tijd van de profeet Mozes, salam. Volgens sommige historici vestigden zij zich hier sinds de tijd van Nabukadnezar. Er zijn nog enkele andere overleveringen die ook aangeven dat de Joden zich lange tijd in Khyber hadden gevestigd en ze woonden in de grote forten die ze zelf hadden gebouwd. Deze plek had een speciale betekenis voor hen en dat wordt zelfs nu nog gezegd. In het Hebreeuws betekent Khyber een fort. Sommige Joodse stammen hadden zich in Medina gevestigd, maar de Joodse stammen in Khyber hadden één onderscheid met die in Medina. En dat was dat de stammen in Khyber bekend stonden om hun uitzonderlijke dapperheid en vastberadenheid in de strijd. Bovendien waren ze ook meer verenigd dan de andere stammen. Om deze reden werd dit gebied van het Arabische Schiereiland beschouwd als een sterke en verenigde macht. Of het nu de Joden van Medina zijn of de Joden van Khyber, hun samenzweringen en verraderlijke listen tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en de islam waren aanzienlijk overtroffen. Vanwege hun intense jaloezie en vijandschap lieten ze geen steen onberoerd in hun pogingen om de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en de islam volledig te vernietigen. Integendeel, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam toonde altijd vriendelijkheid jegens de Joden van Medina en sloot vredesverdragen met hen. Telkens wanneer zij hun verdragen schonden of de voorwaarden ervan schonden, zou de eerste reactie van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn om hen te vergeven. Ze gingen zelfs zo ver dat ze meerdere keren probeerden de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te vermoorden. Terwijl ze hun verdragen schonden, hielpen ze zelfs de vijandelijke troepen bij de aanval op Medina. Als gevolg hiervan zouden de Joden een zeer zware straf krijgen, hetgeen volledig in overeenstemming zou zijn met de principes van rechtvaardigheid en eerlijkheid. Het niveau van mededogen en vergevensgezindheid van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was echter zo groot dat hij vrede en veiligheid aan hun leven en eigendom schonk en hen alleen uit Medina verdreef. En zelfs toen stond hij hen toe om alle bezittingen mee te nemen die ze wilden. Als het doel van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was om hen te dwingen en hen onrechtvaardig behandelen vanwege het herhaaldelijke verraad van de Joden van Medina, zou hij het hen nooit vergeven hebben. Als de intentie van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was om bloedvergieten te veroorzaken, dan had hij de Banu Qainqa en Banu Nadir nooit toegestaan om Medina in volledige bescherming te verlaten, en terwijl hij hen bescherming voor hun leven gaf. Als het doel van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was om rijkdom te vergaren, dan zouden de Banu Nadir, die werden beschouwd als de rijkste mensen in heel Arabië, nooit toestemming hebben gekregen om Medina te verlaten met grote zakken en tassen vol goud en zilver in het openbaar tentoongesteld voor de burgers van Medina. De hoeveelheid vriendelijkheid en vrijgevigheid, vergeving en mededogen getoond door de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en de Joden van Medina, het rechtvaardigde dat nadat de Joden zich in Khyber vestigden, ze vrede en verzoening hadden moeten nastreven met de islam en de stichter van de islam. Na hun verbanning uit Medina vestigden veel Joden zich in Khyber, maar Khyber, dat al een machtige strijdmacht was, werd nu het brandpunt van gevaarlijke plannen en samenzweringen tegen de moslims. Een grote delegatie van de Joden van Khyber, bestaande uit vooraanstaande leiders, ging op weg om de afgodendienaars van Mekka te ontmoeten. Ze bedachten een plan om de islam en de gezegende persoonlijkheid van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te vernietigen. Nadat de Mekkanen hiermee akkoord gingen, besloot deze delegatie ook de naburige stammen te bezoeken. Nadat een van de stammen akkoord ging, brachten ze een leger van 15.000 man bijeen, dat historisch gezien een zeer groot leger was, en zij vielen Medina aan. Deze gebeurtenis stond in de islamitische geschiedenis bekend als de slag van Ahzab of de slag van de gracht.
Dit is al eerder vermeld. Er bestaat geen twijfel over dat ware het niet voor de speciale hulp en bijstand van Allah de Almachtige, dan zou naast de moslims de naam Medina volledig zijn uitgewist. Zonder enige twijfel behoorden de Joden van Khaybar ook tot de leiders van deze gevaarlijke samenzwering. En nu waren ze druk bezig met het zoeken naar manieren om de moslims af te maken. Zelfs de strenge straf die Banu Qurayza in Medina kreeg opgelegd voor het verbreken van hun verbond, overtuigde de Joden van Khaybar er niet van hun verdrag te veranderen. Het was dus nu noodzakelijk geworden om direct actie te ondernemen tegen dit verraderlijke en intrigerende volk om vrede in de regio te bewerkstelligen, op een manier waarbij iedereen zijn eigen geloof en religie kan beoefenen, zonder enige angst of gevaar voor hen, gelijkend op het vers: religie wordt geheel en al gehouden ter wille van Allah. En dat er geen dwang meer is in de zaken van het geloof, omdat dit een zaak is tussen mens en God. Een beroemde Orientalist, Montgomery Watt, die nooit bang is om gif te spuien tegen de islam en de stichter van de islam, schrijft in zijn boek, waarvan de vertaling luidt: de eenvoudigste en duidelijkste reden voor de aanval op Khaybar was dat zij, dat wil zeggen de mensen van Khaybar, hun rijkdom koortsachtig hadden gebruikt om naburige stammen aan te zetten tot het opnemen van wapens tegen de moslims. Dit was dus de specifieke achtergrond waarom de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam deze beslissing nam, nadat hij hemelse aanwijzingen had ontvangen, dat hij een aanval op Khaybar zou lanceren. Lama ibn Sa'd schrijft dat de slag bij Khaybar plaatsvond in Jamadiul Ula van 7 Hijri, terwijl Ibn Uqba en Allama ibn Ishaq vertellen dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vanuit Hudaybiyah in Dhul Hijjah terugkeerde naar Medina en na ongeveer 20 nachten in Medina te zijn gebleven, vertrok hij naar Khaybar in de maand Muharram. Onder de overige kopjes van zijn aantekeningen in Sirat Khatamun Nabiyyin heeft Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib de slag van Khaybar in Muharram en Safar van 7 Hijri geplaatst. Hazrat Musleh Maud radiyallahu ta'ala anhu zegt: ongeveer 5 maanden na zijn terugkeer uit Hudaybiyah besloot de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de Joden uit Khaybar te verdrijven, omdat het op slechts een korte afstand van Medina lag en van waaruit gemakkelijk plannen tegen de moslims konden worden beraamd. Zo vertrok de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in augustus 628 met 1600 metgezellen richting Khaybar. Sommige historici vermelden deze expeditie als plaatsvindend 5 maanden na het verdrag van Hudaybiyah. En dit is wat Hazrat Musleh Maud radiyallahu ta'ala anhu heeft vermeld in de inleiding tot de studie van de heilige Koran. De meerderheid van de historici en geleerden van de hadith vermeldt dat deze expeditie een paar dagen na het verdrag van Hudaybiyah had plaatsgevonden in de maand Muharram. Dit is wat Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib ook heeft gezegd. En Allah weet het beste. Het verdrag van Hudaybiyah was in wezen een grote overwinning. De heilige Koran heeft het een grote overwinning genoemd, zoals het volgende luidt: voorwaar, wij hebben u een duidelijke overwinning geschonken. Dit was de deur waardoor de grote overwinningen als Khaybar en Mekka werden mogelijk gemaakt. In werkelijkheid had Allah de Almachtige deze belofte gedaan op de terugreis van het verdrag van Hudaybiyah, terwijl zij zich tussen Mekka en Medina bevonden, door Suratul Fath te openbaren. In deze surah werd het nieuws van de overwinning van Khaybar op de volgende wijze vermeld. وأصابهم فتن قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها
وَكَانَ اللَّهُ عَزِيزًا حَكِيمًا وَعَدَكُمُ اللَّهُ مَغَانِمَ Voorwaar, Allah was wel behagen in de gelovigen, toen zij onder de boom trouw aan jou zwoeren. En hij wist wat er in hun harten was, en hij zond rust over hen. En hij beloonde hen met een overwinning die dichtbij was. Dat wil zeggen, de overwinning van Ghabr. En grote buit die zij zullen nemen. Dat wil zeggen, zij ontvingen een grote buit van Ghabr. En Allah is almachtig, alwijs. Allah heeft jou een grote buit beloofd die jij zal nemen. En hij heeft jou dit van tevoren gegeven. De details met betrekking tot de voorbereiding van het leger en de benoeming van een afgevaardigde in Medina worden als volgt vermeld. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam aankondigde dat hij naar Ghabr zou gaan, werd er verklaard dat alleen degenen die aan het verdrag van Hudaybiyah hadden deelgenomen, hem zouden vergezellen. Volgens een overlevering zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dat degenen die op zoek waren naar oorlogsbuit hem niet mochten vergezellen. Alleen zij die gepassioneerd zijn over de jihad mogen zich bij de expeditie aansluiten. Volgens Ibn Hisham benoemde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Numaila bin Abdullah Laysi radiyallahu anhu als zijn plaatsvervanger in Medina, terwijl volgens imam Bukhari Hazrat Seba bin Urfata werd benoemd tot plaatsvervanger. Zowel Alama ibn Ishaq als ibn Sa'd hebben verklaard dat het gebruik van een grote vlag voor het eerst werd geïntroduceerd tijdens de slag van Ghabr. Voorheen werden alleen kleine vlaggen gebruikt. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam schonk de vlaggen aan Hazrat Abu Bakr, Hazrat Omar, Hazrat Hubab bin Mundhir en Hazrat Sa'd bin Ubadah. De vlag van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was zwart van kleur, gemaakt van de sjaal van Hazrat Aisha. Het heette Uqab en was bij Hazrat Hubab bin Mundhir. Volgens de overleveringen kreeg Hazrat Ali ook een vlag, maar deze vlag werd hem in Ghabr gegeven, omdat Hazrat Ali aanvankelijk niet met de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam kon reizen, vanwege een ernstige oogaandoening, waardoor hij niet goed kon zien. Later werd hij echter onrustig en ging hij mee op reis en bereikte uiteindelijk Ghabr. Tijdens deze expeditie vergezelde Hazrat Salma, de moeder der gelovigen, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Volgens een overlevering namen 6 of 7 vrouwelijke metgezellen ook deel aan deze expeditie, terwijl een andere overlevering vermeldt dat er maar liefst 20 vrouwelijke reisgenoten aan de expeditie deelnamen. Hazrat Sinaan Aslamiyya vertelt dat toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam van plan was om naar Ghabr te gaan, ze naar hem toe kwam en vroeg: O boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, als u het goed vindt, wil ik u graag vergezellen. Ik zal de waterzakken schoonmaken, de voorraden van het leger beschermen en zorgen voor de zieken en gewonden. Ze zegt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam haar toestemming heeft gegeven. Zo waren er ook vrouwen van de stam Banu Ghaffar, die ook naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam kwamen en zeiden: O boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, wij willen ook deelnemen aan de strijd. Wij zullen de gewonden verzorgen en de soldaten helpen waar we kunnen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gaf hun toestemming en bad dat zij gezegend zouden worden. Toen de Joden van Medina leerden van de voorbereidingen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en zijn metgezellen, waren zij zeer verontrust. Zij realiseerden zich dat als de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Ghabr zou binnengaan, het lot van Ghabr hetzelfde zou zijn als dat van Banu Qainqa, Banu Nadir en Banu Qurayza, die al verslagen waren. De Joden van Medina waren rijk en de moslims van Medina, vanwege hun financiële zwakte, leenden vaak van hen. Op dit moment, in het belang van de Joden van Ghabr, begonnen de Joden van Medina onmiddellijk terugbetaling van de schulden te eisen, om het de moslims moeilijk te maken en te voorkomen dat ze oorlog zouden voeren. Er is een incident over een metgezel, Hazrat ibn Abi Hadrat,
vertelt dat hij 5 dirham moest betalen en volgens een andere overlevering was hij 4 dirham schuldig aan een Joodse schuldeiser, Abu Shaham, die het geld van hem terug eiste. Hazrat ibn Abi Hadrat antwoordde: geef me wat tijd. Ik zal je terugbetalen zodra ik terugkom uit Khaybar, als God het wil. Want Allah heeft zijn boodschapper beloofd dat Khaybar aan hen als buit zal worden gegeven. Abu Shaham, vervuld van jaloezie en vijandigheid, antwoordde: denk je dat vechten tegen de mensen van Khaybar hetzelfde is als vechten tegen gewone Bedouinen? Ik zweer bij de Torah, er zijn daar 10.000 strijders. Beiden legden hun zaak voor aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. De situatie was toen extreem gespannen en deze Jood gaf blijk van een sterke voorkeur voor de Joden van Khaybar, terwijl hij de moslimsoldaten bespotte. Als staatshoofd had de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de autoriteit om een straf voor de Jood vast te stellen. Het opmerkelijke voorbeeld van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam van geduld, verdraagzaamheid, rechtvaardigheid en tolerantie was duidelijk, omdat hij beval: geef deze Joodse man zijn recht. Hazrat ibn Abi Hadrat antwoordde: bij hem die u met de waarheid heeft gezonden, ik kan hem op dit moment niet terugbetalen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam herhaalde: geef hem, ongeacht de omstandigheden, zijn recht. Hazrat ibn Abi Hadrat vertelt dat hij zijn tulband afdeed en die als vest gebruikte. Vervolgens verkocht hij het kledingstuk van zijn tailleband op de markt en betaalde de schuld van de Jood terug. Hij kreeg nog een stuk stof, een mantel van Salma bin Aslam, of volgens een andere overlevering werd het hem gegeven door een oudere vrouwelijke metgezel, nadat ze van de situatie op de hoogte was en het aan hem gaf. Het was Allahs besluit dat tijdens de veldtocht bij Khaybar Hazrat ibn Abi Hadrat oorlogsbuit ontving, waaronder een vrouwelijke gevangene. De familie was van dezelfde Abu Shaham. Vervolgens verkocht hij deze vrouw aan hem. Bij het horen van het nieuws over de opmars van het moslimleger richting Khaybar gaven de Joden van Medina niet alleen uiting aan hun haat, vijandigheid en vooroordelen jegens de moslims, maar ze huurden ook een Bedouin in van de Ashjas-stam en stuurden hem onmiddellijk naar Khaybar met essentiële informatie over de militaire voorbereidingen van de moslims, met daarbij een boodschap waarin de Joden werden opgeroepen standvastig te zijn en de moslims te bestrijden. In werkelijkheid hadden de tegenstanders van de moslims geen spion nodig, omdat de hypocrieten in Medina dergelijke taken al snel en efficiënt uitvoerden. Zo ook bij deze gelegenheid bleef de leider van de hypocrieten, Abdullah bin Ubay bin Salul, niet stil. Hij stuurde via een van zijn metgezellen een dringende brief naar de Joden van Khaybar. De inhoud van de brief was als volgt: Mohammed sallallahu alaihi wasallam komt naar jullie toe. Neem maatregelen voor uw verdediging, verzamel uw rijkdom binnen uw forten en bereid je voor om hem op het slagveld te confronteren. Wees helemaal niet bang voor hen. Jullie zijn talrijk en de mannen van Mohammed sallallahu alaihi wasallam zijn gering in aantal en ze hebben maar een kleine hoeveelheid wapens. Toen de Joden van Khaybar hoorden van de komst van het moslimleger, riepen hun leiders een vergadering bijeen. En er wordt melding gemaakt van verschillende meningen die onder de Joodse leiders werden geuit. Er wordt vermeld dat toen de Joden van Khaybar hoorden over de komst van het moslimleger, ze een vergadering bijeenriepen om te bespreken hoe ze hen konden bestrijden. De Joodse leiders deden verschillende suggesties. Eén groep stelde voor dat de Joden zich binnen hun forten zouden barricaderen en achter de muren zouden vechten, in de veronderstelling dat de moslims uiteindelijk gedwongen zouden worden de belegering op te geven uit frustratie. Echter, Abu Zanab, de broer van de beroemde Khaybar-krijger Marhab, stelde een alternatieve strategie voor.
In plaats van te vechten vanuit de forten, moeten zij de moslims in het open veld recht aankijken. Hij wees erop dat de Joden van Medina eerder hadden geprobeerd zichzelf te verdedigen door barricaderingen in hun forten op te leggen, maar uiteindelijk waren het de moslims die als overwinnaars uit de strijd kwamen. Ondanks dit verwierp de eerste groep het voorstel van Abu Zanab. Hij beweerde dat hun forten veel sterker waren dan die van de Joden in Medina. Een derde voorstel van de Joden, dat nog arroganter en stoutmoediger was, kwam van Salam bin Mishkam, de militaire commandant van Khaybers troepen. Hij stelde voor dat ze zelf een aanval op Medina zouden lanceren en door samen te werken met al hun bondgenoten de moslims zouden vernietigen. De meerderheid was het met deze mening eens, maar Kinana bin Abi al-Huqaq, het hoofd van Khaybar, was er tegen. Hij verklaarde dat hun forten niet waren zoals die van Yathrib. En in een staat van trots en arrogantie verklaarde hij dat Mohammed sallam het nooit zou wagen om hen te benaderen. Alle leiders waren het er echter over eens om zich voor te bereiden en een delegatie naar de omliggende krijgerstammen te sturen om militaire bijstand te vragen. Bijgevolg werd een delegatie van 14 leden gevormd. Volgens sommige overleveringen werd deze geleid door Kinana, de leider van Khaybar zelf. Deze delegatie benaderde de stammen van Banu Asad, Ghatfan en anderen en bood de helft van Khaybars jaarlijkse opbrengst aan in ruil voor militaire steun. De Banu Murra-stam weigerde uit vooruitziende blik dergelijke hulp te verlenen. Echter, strijdende stammen zoals Banu Asad en Banu Ghatfan stuurden onmiddellijk een leger van 1000 gewapende soldaten en begonnen met de voorbereidingen om een extra troepenmacht van 4000 man te sturen. Hoe dan ook, als God het wil, zal ik in de toekomst meer details hierover geven. Op dit moment wil ik het graag hebben over een aantal overleden leden. De eerste vermelding is van de gerespecteerde Muhammad Ashraf Sahib, zoon van de gerespecteerde Muhammad Bakhsh Sahib van Mandi Bahauddin, die onlangs op goddelijk besluit is overleden. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hij laat 3 dochters en 6 zonen achter. Een van zijn zonen, Kashif Javed Sahib, is momenteel in Senegal in de functie van waarnemend hoofdmissionaris en nationaal voorzitter van de gemeenschap, en kon daarom niet vanuit Senegal naar de begrafenis van zijn vader reizen. Zijn zoon, de missionaris, schrijft: Mijn vader was een buitengewoon eenvoudig, goedhartig en godvrezend mens. Hij had een immense liefde voor Ahmadiyyat en Khilafat. Hij was de enige Ahmadi in zijn familie en zou vaak zeggen dat alles wat we bereikt hebben te danken was aan Ahmadiyyat. Hij zou zijn kinderen adviseren om altijd hun verbinding met Ahmadiyyat en Khilafat te behouden. Zijn grootvader, Muhammad Azam Sahib, aanvaarde Ahmadiyyat in 1968 in een dorp genaamd Bhabra, nabij Sargodha. En in die tijd werd ook mijn vader een Ahmadi. Hij zegt verder dat zijn vader de enige broer van moederskant was die Ahmadi werd. Na het behalen van zijn diploma verliet hij het dorp en ging werken bij Shah Taj Sugar Mill in Mandi Bahauddin, waar hij tot aan zijn dood bleef. Op zijn oude dag leerde hij gretig de heilige Koran te lezen en bestudeerde het vervolgens met zoveel toewijding en liefde, dat hij elke maand 1 of 2 volledige lezingen zou doen. Tijdens de Ramadan voltooide hij het 2 of 3 keer. Hij hielp vooral de armen en stuurde nooit iemand met lege handen weg. De missionaris zegt dat zijn vader hem zou vertellen dat welke zegeningen Allah de Almachtige hen ook schonk, te danken waren aan de zegeningen die hij ontving door zijn leven te wijden aan de Jamaat. Een zoon, Mubashir Javed Sahib, zegt dat hij al een aantal jaren secretaris Maal is. En zijn vader betaalde altijd stipt zijn bijdragen.
Telkens wanneer hij zijn pensioen ontving, zou hij proberen de jaarlijkse bijdrage in 1 keer te betalen. Zelfs ten tijde van zijn overlijden maakte hij zich zorgen of zijn bijdragen waren betaald. En hij was zeer dankbaar op het moment van zijn dood, dat Allah de Almachtige hem in staat had gesteld al zijn bijdragen te betalen. Mogen Allah de Almachtige hem vergiffenis en genade schenken en geduld en troost geven aan allen die hij achterlaat. De tweede vermelding is van Habib Muhammad Chaudhry Sahib, Naib Amir II van Kenia, zoon van Muhammad Habib Chaudhry Sahib. Hij was van Arabische afkomst en overleed onlangs op 56-jarige leeftijd. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. De overledene was een Moesie en laat zijn ouders, vrouw en 3 kinderen achter. De Amir van Kenia, Mahmoud Tahir Sahib, zegt dat zijn voorouders uit Jemen kwamen. En zijn vader, Habib Chaudhry Sahib, aanvaardde in augustus 1982 Ahmadiyyat en was een zeer oprechte Ahmadi. De overledene was zijn oudste zoon. Kort na de aanvaarding van zijn vader aanvaardde hij ook Ahmadiyyat en hield zich aan zijn eed van trouw tot aan zijn dood. Hij ontving zijn basisonderwijs in Mombasa en was een buitengewoon capabele en getalenteerde student. De school stuurde hem zelfs voor een tijdje naar Frankrijk om daar verder te studeren. Hij beschreef zijn ontmoetingen met de Khulafa altijd als de beste momenten van zijn leven. Hij had Hazrat Khalifatul Masih Dawud rahimahullah ontmoet en ook mij. Hij kreeg de kans om verschillende functies te vervullen. Ten tijde van zijn overlijden was hij nationaal secretaris voor Talim en Naib Amir II van Kenia. Hij zegt verder: ik ken hem al 20 jaar. Hij toonde groot respect voor levend toegewijden en zou elke taak die hem werd toegewezen met de grootste ernst uitvoeren en zou nooit herinneringen nodig hebben. Hij was regelmatig in zijn gebeden, hield zich nauwgezet aan de gebonden en beperkingen van Allah, was regelmatig in financiële bijdragen, bezat uitstekende moraal en zorgde voor de armen, voldeed aan de rechten van gehoorzaamheid aan zijn ouders en zorgde voor zijn jongere broers en zussen. Hij was wijs, oprecht en loyaal. Hij bekleedde hoge posities bij grote bedrijven en Allah de Almachtige had hem gezegend met financiële voorspoed. Hoewel hij connecties had met zakenmensen, politici en regeringmensen en religieuze mensen vanuit een wereldlijk perspectief, heeft hij zijn geloof in Ahmadiyyat nooit verborgen gehouden, maar heeft het juist gebruikt als een gelegenheid om te preken. Dit was de reden waarom veel hooggeplaatste mensen uit de regering, het bedrijfsleven, de politiek en de elite van Mombasa aanwezig waren bij zijn begrafenis. Mogen Allah de Almachtige de overledene vergiffenis en genade schenken en geduld en moed geven aan al zijn dierbaren. De derde vermelding is van de gerespecteerde Anobi Madingo Sahib, die voorzitter was van een jamaat in Zimbabwe. Hij is onlangs overleden. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Zijn zoon Yusuf Anobi Sahib, die de voorzitter is van de gemeenschap in Zimbabwe, schrijft dat hij aanvankelijk een Soenitische moslim was en zich tegen de gemeenschap verzette. Maar hij had liefde voor de islam in zijn hart. Hij was eerst in Malawi, waar veel tegenstand was. Daarna verhuisde hij naar Zimbabwe, waar hij uit liefde voor de islam mensen om zich heen verzamelde en gezamenlijke gebeden organiseerde in zijn omgeving. Hij had een brandend verlangen in zijn hart om een echte moslim te worden. Later kwam hij in contact met de Jamaat. Onze missionaris Samiullah Sahib had gedetailleerde gesprekken met hem en uiteindelijk aanvaardde hij Ahmadiyyat en werd de eerste Ahmadi in zijn gebied.
Nadat hij Ahmadiyyat had aanvaard, kreeg hij te maken met tegenstand en de mensen die hij had verzameld verlieten hem. Ze bezorgden hem moeilijkheden, dus verliet hij het centrum dat hij had opgezet voor gemeenschappelijke bijeenkomsten en gezamenlijke gebeden en begon thuis met zijn familieleden te bidden en het vrijdaggebed te verrichten. Hij verloor echter de moed niet en bleef prediken en veel mensen hoorden zijn boodschap. De boodschap van de gemeenschap en sloten zich via hem bij de gemeenschap aan. Hij was een invloedrijke persoonlijkheid en veel mensen sloten zich bij de gemeenschap aan na hem te hebben ontmoet. Door zijn eigen financiële opoffering kocht hij land waarop de eerste moskee van de Ahmadiyya-gemeenschap in Zimbabwe momenteel in aanbouw is. Zijn wens was dat het tijdens zijn leven voltooid zou worden. Hoewel het toen nog niet voltooid kon worden, wordt er nu aan gewerkt. Hij was een zeer loyale, eerlijke en betrouwbare persoon. Hij loste de problemen van mensen met grote wijsheid op. Zelfs voor hij tot voorzitter van de gemeenschap werd gekozen, vertrouwden mensen hem en steunden vaak op hem. Hij hielp de behoeftigen met zijn persoonlijke middelen. Zijn huis was altijd vol gasten en hij had een diepe, devotionele band met de gemeenschap. Hij moedigde iedereen altijd aan om verbonden te blijven met de gemeenschap. Onder degenen die hij achterlaat zijn 8 kinderen. En zoals ik al zei, zijn zoon is de voorzitter van de gemeenschap in Zimbabwe en een van zijn kleinzonen, Qasim Anubi, is de eerste centrale missionaris in Zimbabwe die aan Jamia studeerde. Mogen Allah de Almachtige de overledene vergiffenis en genade schenken en mogen de leerlingen van de Jamaat in zijn generaties voortduren en mogen zij doorgaan met het doen van goede daden. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر